Goedenavond samen. Hallo. Zoals je niet eens even goedenavond zeggen als er ergens komt. Ik verrijk het. Waarom als er ergens komt, zegt ze goedenavond. Ja, zeg goedenavond, ben je altijd tegen? Dat heb ik al gezegd. Niks uur. Goedenavond samen. Ja, ik je toch rustig allemaal kwijt, dan krijg je me geen baas van aan. Dan zie je niet wel doen en dadelijk niet, en dan mijn baas staan. Wat dit? Zij wist niet gewoon voorzien, ik heb haar al met de boer, want die zit zijn gevaarlijk kop heen. Gooi die daar met de bril, omdat hij achter dat heen ligt. Nu is een groene hoedenwapen. Ik wou mij niet gooien daar, zeg ik wou me eens even gaan laten zien, vind je dat goed? Oh. Wat ga ze doen? Ja, loer maar. Avond natuurlijk. Hela. Oh, klappen die lui. Dat weten ze zelf gewoon niet. Ja, maar wat wist ze dan in godsnaam gaan laten zien? Tot ik hartstikke mager ben geworden. Zie je is mager geworden. Onder de ogen, gekke niet. Hoe is die nu in godsnaam mager ben geworden? Ah, ik chabeleer, dat was het. Gratis, ik heb het dieet gedaan naar het ander. Ik heb allemaal diëten gedaan. Ik ben begonnen met het ateken. Weer diëten hoeven ze nog niet te doen, hè? Het atekensdieet. En toen heb ik een mayo-kuur gedaan. En dat dan niet meer, dan krijg je spleden ongeveer. En toen heb ik een neus gedaan, toen heb ik een cherrykuur gedaan. Maar dat zal wel, die heeft zo 3 maanden voorgehouden, hè? Al een draagwagel. Heerlijk is dat jongens, een cherrykuur, dan gaan ze daar door het douche. Hela, dan hoef je niet zoveel te doen, hè? Ja, maar het is wel leuk, en ze wat zo leuk is dan een cherrykuur. Het kind ik niet verrekken als ze niet afvult te waar. Heerlijk. En nu heb ik geen neus. Wat heb ze gaan Nu doen? ben ik bij de watchers. Bij de wie best te doen? Bij de watchers. Wat is dat nu weer, de watcher? De watchers, dat is een club. Daar is erbij en dan vult ze op. Wat? Oh ja, en wat Ja. is er nog wie dan? 1600 gulden. Oh, je dan maar gaan weer klappen. Dat bedoel ik gaan niet, oude flatshoofd dat ze dat is. Wat dan? Ik bedoel wat ze er vanaf heeft. Alles begrepen? Ja, die 6 van. Ja. Wie had het gezien? Ach, die heet gewoon over geweest. Het is wel beter met dat weer. Ja, want ik kreeg de poepen dik wat in even zat. Die op de hoek, wie had het gezien? 3 ons, 1,5 vee, 1,5 ton. Dat had het meteen in de gaten gratis. Heb ik de achterkant nog niet laten zien. Zal wel, met zo niet goed. Wat die 2 kilo bij? Zeg, beslist dan iedere keer dan met die rare oren. Best gewoon voorzien, de man, ik heb het zien de laatste keer even gek gelopen nu. Wat is dat voor jij? Ja, goed, loop maar aan, dat is veel. Anders is dat beltje dus aan de achterkant ook. Snorweekse. En hoe zit zo met die jongens zo de chansen aan te doen, die van die hartstikke gek hoor. Oh, meneer wil van mij hartstikke gek. Oh ja, zal ik het gaan vertellen? Ik wil van die hartstikke zenuwbezichtig. Van wie? Ja, met die. Want ik zit hartstikke onder de stretch. Zie zit onder de stretch. Stom Ida tot ze is. Stretch, dat zit in een bronk. Ja, nu is het bij jou niet goed. Stretch. Stress heet dat. Oh, hier werd het weer. Stress heet het, zit dokter Oetker. Het heet zo berg dat zien die allebei, die moderne namen Oh, allemaal. jij mich over goed. Die ouderwetse krijnders met breugelen ken je niet. Vroeger hadden de lui normaal dingen. Een wegensheet. Of een keiltje. Ja. Gewoon een ouderwetse kou. Weet je wie ze dat nu noemen? Ja, goed weten. Dat heet niet een kou. Dat heet nu de A-griep. Ja. Of de Hongkong-griep. Als er een wien is. Of, ja.
Of de Gorbachev-griep. Dan krijg je een plek op de reis. Of nu gaat uit, want ik ben de vorige week met een dokter geweest en dan zat hij en die had de Sarajevo-influenza. Wie heeft dat? De Sarajevo-influenza. Welke Maria gratis best een beetje voorzien, dadelijk heb ze de ganse boel weg, hoe de hele haakje. Krijg je juist een snoes willen jagen hier af. Keren. Wat keren? Ja, dan de Sarajevo-influenza. Ja, mensen zien dat dit zo stom gezien met zijn eigen, hè? Ja, maar het is, dames en heren, het is ook zo, ja. Alhoewel, die krijtjes wat de lui hebben, als ik dat eens in zitten heb werpen. Ja. De helft van die lui, vond die dan leuk, joh. Welke koning. Heer vond het leuk dat heel de Sarajevo-influenza weer werkt. Volgens mij geen heer zal gehad, kijk hier af. Zoek eerst de hoed als het over is. Zeg, bij een boei genoeg over had. Ja, hoe had ze het over graden? Zeg je dit? Als die eens even doet, zeg maar laag, ik word hartstikke gek van die. Goed niet hoed. Ja. Die ben ik toch weer even als lonstel. Die meen dat? Ja, dus wel ze nu eindelijk eens in de groep groeien, want ze in de groep is groeien. Wat moet ik erin groeien? En de roos al rijker gaat zeggen. Ja, maar die helft zijn mooi toch niet. Jongens, ik wil zeggen, als ik dat eens u zien zitten, zo de helft even aan het werk, hè. Ja, wat? Dat heet hyperventilatie. Ja, van wie wat hebben ze het allemaal? Het kunnen we juist de braak niet in. Nee, dan ging me 7 jaar geleden die centraal voor mij aan me aan te kopen. Ik heb dat over over ventilatie, dat hadden de mensen in weg. Kijk, Loets, heb jij op die manier? Werp, dat heeft niks met ventileren te maken. Dat zag ze toch? Werp, hyperventilatie wil zeggen dat de lui het benauwd krijgen. Dan zetten ze zich met de venster open. Ze snappen ook niks, hè. Ja, Chile wel, dat zal ze wel zeggen. Vroeger hadden de lui ook gewoon krijgen, Dat dus zag ik die al. snapten het iedereen. Vroeger hadden de lui zweetvuur. Vroeger hadden we vroeger zweetvuur. Wie bedoelt ze vreugde gratis? Er steekt nog de J7 hoor tegen de wind in. Zwerfvuur, vreugde. Ja, maar ik heb me toch heel goed appelleren tot mijn ama, zalige gedachtenis. Is dat zo lang doen? Ja. Die gebruikte mijn zweetsokken als ik keelpijn had om een keer te doen. Gadverdamme. Wat? Heb me gewoon een woordse niks van een keelpijn. Je vindt het dat raar? En ze die stinksokken in de nek en ligt er 14 dagen over kies. Laten we dat het een keelpijn nog moet. Zoedere medisch. Ja, maar dan waren de mensen remedisch. Ja. Alhoewel die pillen wat ze zich treden. Oh, gratis, dat zal ik je vertellen. Dat is allemaal chemische troep. Wie heet dat? Chemische troep. Werp dat het chemische troep. Oh, dag is het niet. Heel witte weer. Nou ja, dat kun je weer iets gestudeerd, hè. Hier heeft een jaar of 6 op de LDM gezeten. En sta ik denken. En dat is goed, Berg. Die medicamenten, dat is die leus, ik kan allemaal erin houden allemaal, hè. Oh, gratis zal ik je eens gaan vertellen. Als ze die chemische troep allemaal in huis, wist ze juist wie de DSM. Ja. Hier zal zo'n ploffer van. Dat kunnen we niet lang doen. Ik meen het niet. Ze dus nou een 4 uur. Maar het is toch zo, we vroeger hadden we goede Ja, zeker, heus Anna, die had vroeger goede remedies. Ja, zeker. Schitterend. Dat geeft ons toch van beter, hè. Ja, gratis. Ja. Zeker mee. Zullen we dat liedje in zingen? Ga dan zullen we dat liedje in zingen met Anna Breuer. Ja, hoe is die geen aandacht zingen? Dat is een beetje toch af.
En hij werd dat hoes. We zitten hier met die bandjes, daar hebben we eens op het geboord, joh. Halle! We samen wonen over wensen windetje antiek. Ze had gestangelen in haar beste gunderumetiek. En als ze de kiekels had, dan morgen alle kaas. Ze had wat fijnste moeds gehuurd op iemand met de naas. En dan komen we, jongens, hè. Want Anna, die wist op alles rond. Heus Anna, die holp de ganse straat. Voor ieder pijn of kalkje had ze een minnetje meer. En als de winkels afkomt, had ze een lampe meer. Want Anna, die wist op alles rond. Heus Anna, die holp de ganse straat. Een bugeltje met bergenzang voor 5 dunne koe. En na de compressen lag ze erop wat in het voet verstoel. Als ene de geweer had, nog hier geen de leven. De Beerse keutel van mijn geest, Die zat ze op Geneva. En dan gaan we weer aan. Want Anna, die wist op alles. Heus Anna, die holp de ganse straat. Voor ieder pijn of welke had ze een minnetje meer. En als de winkels afkomt, zat ze een lampe meer. Want Anna, die wist op alles rond. Anna, die holp de ganse straat. Halle! De kroon die trok lekkers op zo'n van de platte deur. Het ene las gebeuren had of niks zo goed als doen. Had handbagage vuur in bleef zien die lang al horen. De kosten goud in ermen, het zilver uit de voren. En dan gaan we weer, les hier, hè. Want Anna, die wist op alles rood. Dus Anna, die holp de ganse straat. Ja, pijn of kalkje, Had ze een minnetje meer. En als de winkels afkomt, zat ze een lampe. Want Anna, die wist op alles rond. Dus Anna, die holp de grond. Dus Anna, die holp de ganse. Nee, daar gaat het niet, joh.